Dank jullie wel. Dat was Danny Boy. De legende zegt dat het een nummer is van een moeder die zingt voor haar zoon die ten oorlog gaat. Een Ierse ballade. Het volgende nummertje dat we gaan spelen is een Belgisch volknummertje. De Steltendans van Zwoere Parwijs. Opgetekend door Hubert Bone.